Ik praat nog even verder met de vraagsteller Hermes Sanctorum, onafhankelijk Vlaams parlementslid. Welkom. Ja, uw vraag naar de houding van de Vlaamse regering in zaken het voedingsbeleid, ja, die past wel in de huidige tijdsgeest, niet? Ja, absoluut. Ik herinner me nog niet zo lang geleden dat ik op klimaatacties aanwezig was. En dat was echt heel weinig volk. En dan stel je je echt de vraag van, maar wanneer zal dit belangrijke probleem eigenlijk de grote massa's kunnen motiveren, kunnen doen bewegen? En plots is dat daar. Hè? Niemand had dat eigenlijk zien aankomen. Als een paar scholieren, een Zweedse scholier, volgen, dan krijgen we de massa op straat. Ja, maar goed, wat heeft het voedingsbeleid ermee te maken? Kort samengevat. Ja, onze voedingsgewoonten hebben natuurlijk een hele grote impact op milieu in het algemeen. Klimaatverandering, maar ook andere problemen zoals watergebruik, dus ook uitdroging van bodem en dergelijke meer. En het is een mondiaal probleem. Dus het is niet omdat je hier een stukje vlees eet, dat hier wordt geproduceerd, dat er geen wereldwijde impact is. Want daar wordt ook veel veevoer geïmporteerd. Daar wordt voor ontbost om dat veevoer aan te maken. Dus u vraagt de minister-president wat gaat u doen. En hij verwijst naar het klimaat- en energieplan van zijn regering. Hij zegt, ik heb elke minister gevraagd om te bekijken wat kan hij of zij doen op zijn of haar domein. Van welke minister verwacht u dan iets en welke minister moet er nu in actie schieten als het gaat over voeding? Ja, als je zo de afgelopen jaren bekeek wat er gebeurt op vlak van klimaatbeleid, dan zie je daar rond gebouwenverwarming, de efficiëntere verwarming en zo, betere isolatie, dat lukt allemaal. Goed, de vraag was, als het gaat over voeding, welke minister moet nu in actie schieten volgens u? Maar voeding is een hele moeilijke. Waarom? Ja, omdat natuurlijk, we kennen het verhaal. Ja, u vraagt het wel, hè? Ja, absoluut. Ja. Maar we kennen het verhaal dat het voor een aantal politici heel moeilijk is om ook voeding en landbouw aan te pakken zodanig dat de klimaatimpact daar ook naar beneden gaat. En dus welke verwacht, minister? Ik verwacht in de eerste plaats van de nieuwe minister Koen van de Heuvel. Van landbouw. Bevoegd voor leefmilieu, klimaat en landbouw om stappen te zetten. Ja. Dus ook om eindelijk ook eens voeding te durven aanraken. En welke aanraken. Stappen zouden dat kunnen zijn? Moet dat een bewustmakingscampagne zijn? Ja, op welke manier kan hij iets doen? Ja, voor jullie medium heb ik onlangs een debat gevoerd met Herman de Croo over de rol van de Vlam. Hè. Dus de Vlam is eigenlijk een overheidsorganisatie die aan agromarketing doet. Maar wat zie je vandaag? Dat die ook heel vaak vlees promoot en zelfs zeer ongenuanceerd. Ik hoor zeggen, lokaal vlees, lokaal geproduceerd, je spaart al een pak transportkosten. Ook niet goed voor het milieu natuurlijk, die transport. Dat was een van mijn kritieke punten op hun jaarprogramma van de Vlam. Dat is dat het korte ketenverhaal bijzonder weinig aandacht krijgt. Mm-hmm. En ze geven dat ook toe. Hè. Dus het gaat eigenlijk vooral over de promotie van de grote bulk, van de vleesbulk. En ja, dat is natuurlijk problematisch, want dat heeft effectief nu eenmaal een grote impact op het klimaat. Dus ik hoop dat een overheid voor het algemeen belang gaat en dus niet gewoon de commerciële belangen van de vleessector wil verdedigen. Ik hoor de minister-president zeggen, ja, de landbouw moet inspelen op die veranderende voedingsgewoonten die er blijkbaar toch wel zijn. Maar, hoor ik hem zeggen, die staan dan ook voor zware investeringen en niet alle bedrijven kunnen die op dit moment aan, soms staat het water hen aan de lippen. Ja, dat klopt. Hè. Dus de landbouwer heeft het vandaag heel moeilijk. Dus dat is gewoon een waarheid als een koe. Moet de overheid subsidierend inspelen op, ja, vandaag op die situatie? Het landbouwmodel is zwaar gesubsidieerd en toch hebben de boeren het heel moeilijk. Dus je ziet dat je toch gaat moeten verschuiven naar... Die transitie subsidiëren dan? Ja, je moet inderdaad, en daar ben ik absoluut voorstander van, je moet de toekomstige landbouw subsidiëren. En ik denk dat daar die twee richtingen uitgaat. Aan de ene kant heb je een terugkeer naar kwaliteit, kleinschaligheid, de korte keten, inderdaad. Lokaal geproduceerd, waarbij de ganse keten ook een lokaal karakter heeft. En aan de andere kant heb je ook de hoogtechnologische innovatie. Het is daarnet ook aan bod gekomen, dus vlees in celcultuur. Ja. Kweekvlees is een onappetijtelijke term, dus we moeten daar nog een betere term voor vinden. Maar het komt er eigenlijk op neer dat je slachtvrij vlees produceert en die innovatie is volop bezig. Binnen enkele jaren gaat dat op de markt liggen. Maar het geld voor op tafel leggen. Wel, het is te zeggen, het is nu niet dat die innoverende ondernemingen gewoon een smak geld moeten krijgen, maar als je iets moet ondersteunen, dan is het wel die vroege fase om die technologie op punt te stellen.
Heel kort, riskeren we niet dat mensen dit ook wel een beetje betuttelend gaan vinden en zeggen, wat moet die Hermes Sanctorum mij nu vertellen wat ik in mijn keuken moet klaarmaken? Nou, voor alle duidelijkheid, ik heb dat in het verleden ook altijd gezegd, nee, inderdaad, ik heb niks te zeggen aan wat mensen maken in hun keuken, maar het gaat over de rol van de overheid. En de overheid doet nu eigenlijk het omgekeerde. Promoot eigenlijk iets dat niet klimaatvriendelijk, niet milieuvriendelijk is. Dat was uw verwijzing naar de brochure van het Vlaams Agro- en Visserij Marketing Centrum. Bedankt in elk geval voor dit gesprek. Blijf nog even bij ons, dames en heren. Hier zijn nog een aantal actuele vragen gesteld die u uiteraard op deze zender kan bekijken. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.